Ik ben Herman de Blok, algemeen directeur van Knups in Midlinis. Wij zijn Opel dealer voor de regio Schouwen-Overflakkee, Schouwen-Duiveland, Tholen en Sint-Philipsland. En we zijn ook Chevrolet dealer voor de betreffende regio's. Wij hebben twee Shell benzinestations hier in Middelharnis en in Oudorp. We hebben een zelfstandige leasemaatschappij. En we hebben schadebedrijven, et cetera. Wij onderscheiden ons van andere autobedrijven omdat wij het complete automotive aanbieden. Met andere woorden, wij kunnen een auto wassen, we kunnen de schade repareren, we kunnen hem leasen, we kunnen ze verhuren. We kunnen ze leveren, nieuw Opel en Chevrolet. En wij zijn ook erkend reparateur van Mitsubishi. Dus dat is de reden waarom wij die drie merken hebben. Eigenlijk gewoon gegroeid. En met die drie merken draaien we lokaal zo'n marktaandeel van rond de 3-24%. Wij hebben die werkplaatsen inmiddels helemaal omgebouwd naar Universeel. We hebben een bandenhotel gebouwd. Een bandenhotel dat dus inhoudt waar de opslag van winterbanden en van zomerbanden is. Met onze wisselingen erin. Wij zijn in 2000 begonnen met bedrijfswagens. Wat een hele grote vlucht genomen heeft. We kunnen inmiddels leveren tot 4,5 ton GWW. Dat zijn natuurlijk allemaal grensverleggende ondernemingen. Wat hebben wasstraten gebouwd toen nog niemand dat deed? Ik heb een prachtig voorbeeld bij ons benzinestation in Middelharnis. Daar zijn wij een van de eerste die AdBlue neergezet heeft. Inspelend op de Euro 6 markt die voor de vrachtwagens komt. Als er bij ons een vrachtwagen komt tanken, die gooit 130 liter per minuut in de tank. Maar kan ook op diezelfde vulplaats AdBlue tanken. En dat is uniek, want het gros van onze collega in Nederland staat het nog met een eenvoudige jerrycan bij te vullen. Dus wij zijn in die zin grensverleggend aan het ondernemen. We proberen altijd een stap vooruit te zijn. Eigenlijk komt het op één ding heel in het kort neer. We zijn rotsvast en betrouwbaar. En dan gebruiken we direct onze slogan daarachter. Knups voor autorijden met plezier.